Er wordt nog druk opgebouwd en gerepeteerd in Terneuzen voor de Passion van morgen. Maar of ook iedereen erbij kan zijn? Ik denk dat ik het beter op de televisie zie dan hier, want het zal wel druk worden, denk ik. En dat kun je misschien niks zien. Ik ben niet zo heel groot. En verder in deze uitzending. Nieuw woonbeleid lijkt aan te slaan. En nieuw wapen tegen de Aziatische hoornaar. Goedenavond. Nog een dag en dan zijn de ogen van een paar miljoen tv-kijkers gericht op Terneuzen. Het toneel van de 15e editie van The Passion. En deze dagen worden de laatste puntjes daar op de i gezet. Straks alle maatregelen die worden genomen op een rijtje. Maar eerst de mensen die het verlichte kruis door de stad mogen dragen en gisteren hun generale repetitie hadden. Iedereen nog even opletten, we gaan aftellen. 3, 2, 1 gaat hij weer in de handen. 3, 2, 1. Zakken. Zakken in de handen, verder naar beneden. En dan mag je hem neerleggen op de schakel. Je merkt vanzelf waar hij er weer op ligt. Mevrouw, hoe voelt het nou, zo'n lichtgevend kruis op uw schouder? Ik vind het voelt heerlijk om dit te mogen doen. Dus de zwaarte voel ik niet. Het valt tegen, maar met de drempeltjes en zo, dan komt er veel gewicht naar voren. Dan is het best eventjes zwaar. Maar het is goed te doen hoor. Ik doe het eigenlijk niet alleen voor mezelf, maar ook voor mijn moeder. Die helaas niet meer is, die is overleden. En dit was wel altijd, ja, ze zou heel trots zijn op mij nu. Dus vandaar dat ik nu meedoe. Nou, ik vind het sowieso een mooi evenement voor Terneuzen. En ik ben er ook wel achter gekomen in de loop van de tijd hoe belangrijk het is om goede mensen bij je te hebben. En ik vind dat mooi om op deze manier daar eens extra aan te denken. En van gisteren naar morgen, want Terneuzen rekent op een paar duizend toeschouwers die de muzikale paasvertelling live willen meemaken. En zowel voor als achter de schermen zijn maatregelen genomen om alles in goede banen te leiden. Het live optreden, wat elk jaar bij de Passion, wat je ook groot op tv ziet, dat gaat hier plaatsvinden. Dus eigenlijk het publiek komt hier rond dit podium te staan. Eigenlijk de Passion zal hier gaan gebeuren. Nu staat het terrein nog vol met hekken en busjes van de opbouwploeg. Maar morgen moet het hier vol staan met mensen die naar de Passion komen kijken. Ze verwachten iets van 5.000 à 6.000 bezoekers. En dat is natuurlijk een hoop meer dan dat Terneuzen op een normale dag gewend is. Dus zijn er volop veiligheidsmaatregelen genomen. Daarvoor heeft de gemeente samengewerkt met een landelijk veiligheidsbedrijf dat ook bij vorige edities van de Passion betrokken was. Alle cruciale punten van het centrum zijn onder de loep genomen. Elke plek is anders. Dus bij ons zijn er ook andere toegangswegen. Het podium ziet er anders uit. Dus eigenlijk, elke gemeente brengt zijn eigen keuzes mee, maar ook zijn eigen vorm. Dus bij ons zit het voornamelijk ook op de toegangswegen. De meeste toegangswegen zijn daarom morgen afgesloten. Aangeraden wordt om met de fiets te komen of te voet. Want veel parkeerterreinen en garages zijn ook dicht. Kom je toch met de auto, dan moet je vanaf 6 uur 's avonds parkeren bij het Diamond Centrum van Douw. Er rijden shuttlebusjes naar het centrum. Het evenemententerrein op het Stadhuisplein is met hekken afgezet en maar op één manier bereikbaar. En dat is via de blokken. Daar moeten bezoekers rekening houden met controles. Zo mogen blikjes en glazen flesjes niet het terrein mee op en is het drinken van alcohol daar ook verboden. Een flesje water en een kleine snack meenemen, dat mag dan weer wel. Niet alle veiligheidsmaatregelen worden bekendgemaakt. Ook dat heeft weer te maken met de veiligheid. Zo wordt de route van de kruisdragers, de zogenaamde processie, vooraf niet bekendgemaakt. We zeggen daar niet te veel van, ook voor de veiligheid. Weer anderen die meeluisteren. Dan mag ik wel zeggen, het is allemaal goed in orde. Natuurlijk, dat is een groot punt ook voor de gemeente, voor de vergunning. Dat zowel de veiligheid dat op een goede manier geregeld wordt. Dat iedereen, mocht er iets gebeuren, wat we eigenlijk niet hopen, waar we ook echt niet van uitgaan, dat iedereen gewoon veilig weg kan. De maatregelen zijn nodig zodat bezoekers het paasspektakel in levende lijven veilig kunnen volgen. Mochten ze dat willen. Gaat u zelf ook kijken? Ja, ik ga wel kijken, ja, inderdaad. En misschien eerst thuis en dan later hier op het Stadhuisplein. Ja, ik ga wel kijken, denk ik. Ik ga sowieso kijken of er hier veel te zien is, zo vast wel. Maar ja, ik ga wel even kijken, ja zeker. Gaat u vanaf hier kijken? Ja, zeker. Ik denk dat ik het beter op de televisie zie dan hier, want het zal wel druk worden, denk ik. En dan kun je misschien niks zien. Ik ben niet zo heel groot, dus... Ja, ik vind het prachtig. Ik ben trots op de neus wat dat betreft. Waar gaat u kijken? Ik ga hier kijken, live op het terrein. Nog maar 1 nachtje slapen en dan barst de Passion hier in Terneuzen echt los.
Op meerdere plekken in de gemeente Terneuzen zijn vanmorgen invallen gedaan. Daarbij is een verdachte aangehouden. Die man werd vanuit een woning aan de Dokweg in Terneuzen geblinddoekt naar buiten gebracht. De man wordt verdacht van betrokkenheid bij de handel in drugs en wapens. Tegelijk met deze inval werd ook een woning aan het Beethovenhof doorzocht. De huiszoekingen in beide woningen leverden verder niks op. In hetzelfde onderzoek is vandaag ook nog een caravan binnengevallen op vakantiepark Marina Beach in Hoek. De verdachte die zit vast en de politie sluit meerdere aanhoudingen niet uit. De documentaire Lucky Lobster van Omroep Zeeland over kreeftenvisser Cor Fonse heeft de internationale Prix Circom gewonnen. De documentaire gaat over de markante en opvallende kreeftenvisser. Documentairemaker Els Remijn volgt Fonse als hij met zijn schip de haven van Breskens verhuilt voor die van Stavenisse. Ja, en die reis verloopt niet zonder slag of stoot, zoals is te zien. De prijs wordt volgende maand uitgereikt in Barcelona. Het zijn hoogtijdagen voor Aziatische hoornaarvangers, nu de koninginnen uitvliegen na hun winterslaap. Ieder jaar vliegen er meer Aziatische hoornaars rond, dus de strijd tegen het insect wordt ook ieder jaar opgevoerd. In Zeeuws-Vlaanderen worden nieuwe vallen getest. Kijk, ze probeert eruit te komen, zie je dat? Zielig zicht eigenlijk, maar goed. Ja, we kunnen niet anders als bestrijden. Dat is iets, want ze eten te veel van onze bestuivende insecten. Diana Roelands uit Zuiddorpen is een van de vrijwilligers die met deze relatief nieuwe vallen werkt. Betaald door de Zeeuws-Vlaamse gemeente. Door grote gaten kunnen ze er hierin. Dan komen ze in dat compartiment eronder. En dan kunnen ze maar twee kanten op. Of die kant of die kant. In 3 weken tijd vingen de vrijwilligers 400 koninginnen. De helft met de nieuwe vallen. Het succes is geen reden tot achteroverleunen, want het is volgens Diana belangrijk je ogen open te houden voor koninginnen en nestjes. Het kan zijn dat er kleine embryonestjes hangen in de tuinen. En als wij dat weten, kunnen we het nu nog makkelijk zelf weghalen. Zo worden grote nesten en dus de verdere verspreiding van Aziatische hoornaars vertraagd. We gaan vandaag een rondje wandelen. Evie. Bel 112, ze reageert niet. De praktijkexamens voor VMBO-leerlingen zijn in volle gang. Zo ook op het Lodewijk College in Terneuzen. Een PowerPoint maken. Kennismakingsgesprekken, ja, eigenlijk veel te veel. Ja, dan is het nog maar een kleine greep uit de dingen die de VMBO-leerlingen moeten kunnen. Vandaag was het tijd voor het testen van de digitale vaardigheden. Want je hebt bijvoorbeeld, stel je voor je werkt als juf, dan moet je ook activiteiten kunnen plannen en budget kunnen maken over hoeveel iets gaat kosten en zo. En daar heb je de computer bij nodig. Maar hoe ging dat examen? Oh, bij mij ging het echt heel goed. Ja, ik ben echt heel trots op. Hierna volgen nog de theorie-examens en daarna hopelijk voor hun de diploma-uitreiking. Jaren wachten op een huis en dan uitgerekend het voormalige huurhuis van je oma toegewezen krijgen. Het overkwam Dennis uit Burghaamstede nadat zijn oma door de woningcorporatie was overgehaald om te gaan verhuizen naar een nieuwe levensloopbestendige woning. Een strategie van woningcorporatie Zeeuwland die zijn vruchten lijkt af te werpen. Hier woont Dennis. Hij wachtte jaren op een geschikte woning. En had er een hard hoofd in. Goedemiddag. Kom verder. Continu gereageerd op, zeg maar, op alle huizen die tot dat moment beschikbaar waren. En waar dat ik op kon reageren. En soms ook wel eens op huizen dat ik zei van... Ja, het past net niet bij mij, zeg maar dan toch reageren om ergens weer een beetje hoger op de ranglijst te komen staan. Nadat hij verschillende keren zonder succes reageerde op woningen, zag hij dat het huis van zijn oma werd aangeboden bij woningcorporatie Zeeuwland. En uitgerekend dat huis kreeg hij toegewezen. Heel bijzonder. Echt heel bijzonder. Ja, ik had zoiets van, ja, weet je, als ik het heb, dan heb ik het. En dan ja, heb ik een ander huis, bijvoorbeeld hier in de buurt, ja, dan is het ook geen probleem. En ja, uiteindelijk belden ze van, ja, je hebt toch dit huis. Dennis wilde heel graag in zijn geboortedorp Burghaamstede blijven wonen. Het liefste wel, omdat ik hier eigenlijk ben opgegroeid. Ik ben hier naar school gegaan. Ik heb hier de meeste van mijn vrienden nog wonen en zo. Dus ja, ik heb toch wel zoiets van, ja, waarom dan ergens in bijvoorbeeld een flatje in Rotterdam gaan wonen, terwijl je hier ook makkelijk kan gaan zitten. Het is apart om in het huis van zijn oma te wonen. Het is toch nog een beetje het gevoel, zeg maar, van...
ja, je bent toch aan het logeren, zeg maar. Alleen ja, je oma woont hier dan niet meer, want die woont een paar 100 meter verderop. Maar ja, het voelt toch een beetje als logeren, zeg maar. 57 jaar woonde Leni Botbijl, de oma van Dennis, in haar oude huis. En eigenlijk wilde ze helemaal niet verhuizen, tot de woningbouwvereniging in haar eigen straat een rijtje levensloopbestendige woningen ging bouwen. En daar is ze blij mee. Ja, je hebt alles beneden. Het is gewoon ruimer, ook weer wel. Ja, de douche is groter, voor als je wat ouder wordt. Wasmachine beneden en zo meer van die dingen. En ze is blij dat kleinzoon Dennis in haar huis woont. Ik vind het fijn. Ja hoor, ja hoor. En als ik er dan kom, dan denk ik, nee, het is niet meer van mij. Er staan andere spullen, andere kleuren van deuren en anders iets op de vloer. Zelf woonde ze sinds de jaren 60 in haar oude huis. Haar zoon, de vader van Dennis, is er opgegroeid en hij trouwde vanuit huis. 57 jaar. Zo. Ja. Dat is een half leven lang. Ja. Mijn zoon was een jaar en die wordt nu volgende maand 59, dus. Leni is blij dat de woningbouw probeert om jongeren op het dorp te houden. Als ze die jonge mensen allemaal laten gaan, die komen niet meer terug naar zo'n dorp. Dan wordt het een vergrijsd dorpje. Volgens woningcorporatie Zeeuwland zorgt bouwen voor ouderen ervoor dat er woningen voor jongeren vrijkomen. Bewolking had de overhand vandaag en dus ook weinig zon. Het was ook duidelijk koeler in vergelijking met gisteren. Morgen ziet het er niet veel anders uit dan wel rond de 13 graden. Komende dagen blijven wisselen tussen zon en wolken. Met gaandeweg wel weer meer ruimte voor de zon en hogere temperaturen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alles is natuurlijk ook nog online terug te vinden in onze app of op omroepzeeland.nl. Voor nu nog een hele fijne avond.